Lijkt wel een heel klein beetje op diarree. Zo'n leeg stukje ballen, er is natuurlijk helemaal niks voor. En daar is er zelfs maar één oplossing voor. Pindakaas. Oftewel, nutjesmoor. Want het is al een week Wereld Pindakaasdag. We zijn vanmorgen al lekker bediend in de autostad. Het is zelfs nog een beetje donker. Want wij rijden nu naar Amsterdam om daar u te zien. Hoe zit het eigenlijk met die pindakaas? We zijn inmiddels aangekomen in Amsterdam in de pindakaaswinkel. Zoals Schenkest is hier genoeg pindakaas. Maar hoe maken we dat nou eigenlijk? Nou, dan hebben we hier Michiel, de expert als het gaat om pindakaas. Ik heb het al een beetje voorbereid, maar anders ben je best wel lang bezig. En het leuke is ook, je kunt het vrij makkelijk thuis doen. Dus je kunt vrij makkelijk thuis, als je dus thuis pindakaas wil maken, dat is allemaal heel goed te doen. Gaan we uitleggen hoe dat moet. Nou, het langste duurt eigenlijk het branden van de pinda's. En daar ben je ongeveer een kwartiertje, 20 minuten mee bezig. Dus je begint met pinda's, het liefst rauw, want eigenlijk alle pinda's die we in de supermarkt vinden zijn al gebrand. Rauwe pinda's doe je in de oven, een kwartiertje tot 20 minuten. Je kunt ondertussen kun je af en toe een keer proeven, want ietsje langer vind ik lekkerder. Maar je kunt zelf even proeven wanneer jouw smaak is. Ja. Deze hebben we al gebrand. Gaan we zo nu eventjes ontdoppen. Dus we gaan ze eventjes ontpellen. En dan gaan ze zo meteen door de maler en dan komen ze in het vat uit. En vanuit daaruit tappen we ze en doen dingen. Het ziet er heel heftig uit natuurlijk, maar als je hierboven ook hangt, nou dit is natuurlijk... Ja, ik vind dit een paradijs. Ik kan zeggen, als hij helemaal vol zit, nu is hij al best wel leeg. Is hij best wel leeg getapt. Maar als hij helemaal vol zit, is het een pindabad. Nou jongens en famkes, daar staan we dan. Het beste schap van de supermarkt. De pindakaas. En er is genoeg keuzes als Schenkest. Zonder stikjes. Maaistikjes. Of Snickers pindakaas. Ik ben hier nou together met Ilse en Marcel. En op welke school ben wij nou? Middelstein. Waar? In Middelen. Mooi, super. Het gaat hier over pindakaas. Vind je hem dat een beetje lekker? Jawel. Ja, Ilse, of je zo lekker doosel? Ja. Ja, oké. En mooi of zonder stikjes? Ik vind mooi. Mooi en zonder. Ik vind mooi stikjes. Maar er zijn volle meer keuzes als alleen nog mooi of zonder stikjes. Ik heb namelijk heel volle verschillende soorten pindakaas. En die zullen wij even proeven. Wat is voor jou nou een goede pindakaas? Ja, nou wel mooi die stikjes erin en ja, gewoon lekker. Gewoon dik. Gewoon lekker dik. Oké, wat vies je? Wat maakt nou een goede pindakaas? Lekker dik en niet al te waterig. Niet al te waterig. Oké. Als eerst maar de pinda's doppen dan, denk ik. Ja, zullen we er gewoon een beetje mee bezig gaan? Moet dit velletje er ook af dan? Dat moet er een beetje af, maar het mag, maar het hoeft niet, want dat bepaalt ook weer deels de smaak. Dus eigenlijk is pindakaas, ik zeg ook altijd, het is super simpel om te maken. Maar om het echt lekker te maken is heel complex. Dus het heeft inderdaad, nou, je hebt hier binnen heb je ook een pitje zitten. Dit is echt zeg maar het pitje. En als je dat mee vermaalt, heb je een andere smaak dan wanneer je dat uit hebt. Het heeft een beetje een bitter smaakje. Zo'n klein dingetje. Ja, zo'n klein dingetje op de hele pinda. Ja. Maakt best wel heel veel uit voor de smaak. En dus ook het vliesje, maakt dan ook weer uit. Dus als je nou veel vliesjes doet of weinig vliesjes, heeft ook een invloed op de kleur. En natuurlijk het allerbelangrijkste is welke pinda je gebruikt. Op allerlei plekken komen pinda's vandaan. En degene uit Argentinië vinden we wel echt het allerlekkerste voor pindakaas. Nou, dan ben dit uw criteria. En zullen we dan maar gewoon beginnen met de pindakaastest? Ja, Oké, maar welke zullen we beginnen? ik denk wel deze. Light. Maar stel er als eerste in dippen. Nou jongens, de light pindakaas. Proost.
Ik ben nou bij Judith, onze voedingsdeskundige. En die weet van alles over eten en dus ik pinda's. Nou, als nou een lekkere pindakaas eten worst, maar dan bist allergisch van pinda's. Wat dan? Wat gebeurt er dan? Nou, dat kan dus niet. Want als jij een notenallergie of een pindaallergie hebt, dan reageert je lichaam daar heel heftig op. Je hebt namelijk witte bloedcellen. En deze witte bloedcellen die beschermen jouw lichaam tegen indringers. Je moet het eigenlijk zo zien, dat zijn de soldaten van je lichaam. Als jij dus een noot eet, of in dit geval dus een pinda eet, dan denken jouw witte bloedcellen dat dat de vijand is. Dus ze gaan op dat moment de eiwit in de pinda aanvallen en jouw lichaam reageert daarop. Door bijvoorbeeld helemaal rood te worden, je krijgt bultjes, je krijgt ontzettend jeuk. En in sommige gevallen heb je zo'n heftige reactie dat je zelfs naar het ziekenhuis moet. Oh. Nee, dat klinkt net zo best. Nee. Maar is pindakaas nou zoen of net? Als jij gaat voor de 100% pindakaas, die tegenwoordig toch wel goed verkrijgbaar is, waarbij er echt alleen maar noten zijn gebruikt, dan passen ze prima in een gezond voedingspatroon. De pindakazen waar toevoegingen aan zitten, zoals suiker en zout, die zou ik met uitzondering nemen. En dan de laatste vraag. Pindakaas mai of zonder nietjes? In mijn geval, Ja? zonder stukjes. Absoluut de gladde pindakaas. Gladde Heerlijk. pindakaas. Oké. Wat wij dus hebben gedaan en wat een beetje het toen revolutionaire was, dat we allerlei smaken hebben toegevoegd. Je kunt chocola, dadel, karamel staan daar. Disco dip. Dingen, ja, je kunt ook nog een disco dip doen. Je kunt de nootjes natuurlijk. We hebben ook bijvoorbeeld lavendel, dat is ook heel lekker, dat is best wel bijzonder. En wat gaan we nu doen? We gaan nu malen. Pinda's malen. Oké. Ja, dit is hartstikke lekker, joh. Het ziet er ook echt prachtig uit. Inderdaad. Verse kan het niet. Nee, vers als dit ga je niet krijgen. Het lijkt wel een heel klein beetje op diarree. Moet ik zeggen. Ik wil het niet. Dat moet je Onsmakelijk dat mag je maken. gewoon zeggen. Dat mag je gewoon zeggen. Dat lijkt het ook een beetje. Zijn kroon. En dan een mooie pindabaas. Hey, super. Nou, Tadaa. goed gedaan. Dit is hem. Nou, Michiel, heel erg bedankt dat we dit hebben mogen zien. En dat ik gewoon een potje mee naar huis mag. Ik ben nog meer fan van pinda's dan eerst. En ja, succes met de hele business hier. Hartstikke goed. Hartstikke bedankt dat jullie er waren ook. Heel leuk. Nou, mooi. Ik hoop dat je wat geleerd hebt en nog met meer plezier eigenlijk je boterham met pindakaas eet, want dat is terecht. Welke nou? Deze. Oké. De mystery smaak. Nou, hartstikke goed te mixen dit. Nou, daar gaan we. Oh, Ik denk dat ik wel weet welke smaak dit is. pieper of zo. Chilipeper, citroengras. Oh, Net lekker? nee. En welke voelen we nou het allerlekkerst? Ehm, Die we proberen hebben? ik denk deze en deze. Deze en de Snickers. Dus de light pindakaas ik. Oké. Ik vond denk ik de gebakken knoflook, of de gebakken uitjes knoflookpindakaas wel heel lekker. Want nou, dat is krek wat door zijn zoos. Door deze video ben ik helemaal nietje smoor verliefd op nietje smoor. En ik ben heel benieuwd, wat vies je mai of zonder stikjes? Drop het even in de comments. En dan wie dit de video voor deze week. Even liken, even abonneren en tot de volgende keer.